Ik ben Janette en leuk dat je kijkt naar een nieuwe weekvlog. Het is vandaag donderdag. 28 september of zo. Wow, ja, in één keer goed. En het is best wel vroeg. Het is namelijk 9:45 en ik moet om 9:45 op school zijn. En mijn trein gaat pas om 10 uur, dus ik weet net niet of ik het ga redden. Maar ja, komt wel goed. Ik ben gisteren naar de kapper geweest. Ik weet niet of je echt een verschil ziet, maar... Ik heb even de puntje eraf gehaald. Nog steeds heel erg lang. En ja, nu is het gewoon even iets beter. En ja, ik moet dus zo meteen voor anderhalf uur naar school. En daarna moet ik werken. Dus dat is best wel een beetje rot. En ik voel me totaal niet lekker. Maar ja, ik weet nog niet precies welke dag ik allemaal ga vloggen. Want ik ga niet elke dag iets leuks doen. Dus eigenlijk een beetje op die manier. En ik zal nog wel even mijn auto laten zien. Ik heb dit douche aan. Ik weet niet van welke winkel deze is. Want deze heb ik ooit een keer van Imma gekregen. En ik heb een grijze broek aan. En deze is van de Pull & Bear, denk ik. Of van de Bershka. Wow. En dan heb ik mijn sandalaarzen aan. Dus ja. Ik ga nu naar school toe. En dan zien jullie mij na school weer. Oké, het is nu iets later dan 12 uur en ik ben al terug. Ik heb hier muggenbult. Echt ziek irritant, maar oké. Ja, ik heb alweer even andere kleding aangenomen, want dit zit heel erg lekker. En ik had dus een nieuw soort beschermplakplaatje gekocht. En daar ging ik dus net met mijn hand in. Dus nu is die gebroken. Ik weet niet of je het ziet. Volgens mij kan je het niet eens zien, dan moet ik het even achter mijn hand doen. Ja, ik doe het wel voor het scherm. Nou, het was dus eigenlijk zo'n plakplaatje. En die is dus nu helemaal zo gebroken. Nu zie je het beter. Dus die heb ik voor niks gekocht. En ja, ik zit nu echt in zo'n fase dat ik echt niet weet wat ik moet gaan doen. Ik ben vrij. En ik verveel me. Maar ik ga nu eventjes... Ik wil misschien een nieuw bed bestellen. Oké, goedemiddag. Het is vandaag vrijdag 29 of zo september. Ik moet nog wel mijn make-up doen. Maar het zal de hele dag verder. Ik ben vandaag naar de sportschool geweest. Eindelijk. Ik moest echt de weg zoeken naar de sportschool. Ik had net mijn ketting omgedaan. Maar die is nu weer af. Oh, die ligt hier op de grond. En ja, wat ik eigenlijk vandaag heb gedaan is niet zoveel bijzonders. En... Daarom dacht ik ga ook niet filmen. Maar ik ga zo meteen mijn make-up afmaken. Zo. Zit hij nu vast? Oh, is hij kapot? Oh nee, ik doe hem gewoon niet goed vast. En ik ga zo meteen naar mijn moeder toe, want ik ben een week hier geweest. Dus ja, dat is het eigenlijk wel. En ik heb een nieuw schoenrekje. Ik zal hem even snel laten zien. En die staat nu hier in de hoek van mijn kamer. Alleen niet al mijn schoenen passen erop. En deze heb ik gewoon bij de Dirk gekocht. Maar ik ben dus nu bezig met mijn spullen aan het inpakken. En dan ga ik naar mijn moeder toe. Oké, ik heb mijn make-up gedaan. Mijn haar zit een beetje raar naar achter. Dus dat ziet er echt niet uit. Maar wat ik dus wilde zeggen. Ik ga zo meteen weg. En ja, ik kan nu wel zeggen dat ik vanavond ga filmen. Maar ik kan het gewoon niet beloven omdat ik het gewoon niet weet. En ik heb echt elke keer... Hoe heet het? Dit liedje bestaat natuurlijk al een tijdje. Alleen, ik heb echt een soort van herontdekt. Want ik vind hem echt heel erg leuk. Volg me van Leeuw Kleine en Ronnie Flex. Zo, mijn wimpers zijn zo lang hier. Oké, goedenavond. Het is vandaag maandag 2 oktober. En ik heb vandaag nog niet zoveel gefilmd. Want ik moest vandaag werken en ik moest naar school. En ik ben nu samen met Demi. Hi. Want wij zijn, ja, ze doet nu een hbo-studie. En wij zijn bezig met een soort van interview over vloggers. Dus Demi wilde mij heel graag interviewen. Tuurlijk. En dat vond ik heel erg leuk. Dus zij zei van, ja, het is leuk als je een stukje filmt in de video. Dus dat ga ik nu eventjes doen. En wat ik zo meteen ga doen, ik ga mijn make-up nog even bijwerken. En daarna, want het is vandaag leidend ontzet. En dan gaan we vanavond uit. Ik ga zo meteen naar een vriendinnetje toe. En ja, ik ga jullie vanavond gewoon weer lekker meenemen.
Make-up tutorial. Hou alsjeblieft op, ik ga je echt slaan. Nee, je oog is niet dik. Nee, oké, ik kan geen mascara op, hè? Ja, dat lukt dus nu niet meer. Even een make-up tutorial met Jeannette. Dat stond echt net op de film. Oké, het is vandaag vrijdag 6 oktober. Dus het eerste wat ik vandaag film. Het is 8 uur en ik ben bij Imme thuis. Want Imme is om 12 jaar jarig. En zij viert vandaag haar feestje. En dat vind ik leuk om vast te leggen. Het lijkt net of er glas of zo onder mijn schoen zit. Oké, maar... zo meteen komen vriendinnetjes. En ik heb alvast wat drinken. En dit is wat ik aan heb. Ik zal eerst laten zien wat... Nou oké, laten we... Dit is een jurkje. Met van die mouwtjes. En Imme heeft een jumpsuitje aan met Sandra's. En ik heb ook mijn Sandra's aan. Ik weet niet of je het goed ziet. Je moet even op de video. Hoi. Hi. Oké, wij gaan even het cadeautje van Imme pakken, want we hebben een heel leuk cadeautje met z'n allen. En die ga ik nu eventjes pakken. Oké, hier is het cadeautje. Het zit hierin. Dat is mijn drinkje. Nee, jij hebt een dag van elkaar. Omdat we zo van je houden en een cadeautje met z'n allen. Dus Eifke. Maar die is er nog niet. Moet je eerst je kaart doen? Nou, meestal wel. Denk je dat je het over? Nou, dan komt het hoor. We moeten opeens opschieten. Ja, sorry, maar ik ga echt niet open. Oké, een beetje een gek einde van de video, maar er komen binnenkort heel veel video's op mijn kanaal. Maar dit was het einde van de week vlog. Ik zou het super leuk vinden als je een blauw duimpje omhoog doet en beneden abonneert op mijn kanaal, op de rode knop. Het is helemaal gratis en er komen dus nieuwe video's online. Let niet op deze muggenbult bij mijn hoofd. En dan zie ik jullie snel weer.
Doei doei.